Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Josua 8 vers 1. Vrees niet en wees niet verschrikt. En het leerwoord komt uit Mattheüs 9 vers 29 en 30. Toen raakte hij hun ogen aan en zeide, u geschiedde naar uw geloof. En hun ogen gingen open. Een gezegende dag toegewenst.